die niet mag geven. Maar als je filmt, dan gaat het goed. Hallo ja, hè? Daar gaat hij. Rechter in mijn baard. Kan het niet meer hoor? Nu gaan we dat ding. Ik denk dat maar. Hey! Kijk, die gaat tape! Uh-oh. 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 Wow, mooi ding. Mooi. Super. Ah joh, nee.